Kijk eens naar dit beeld. Wat zie je? Focus je eens op alle veranderingen in dit beeld, zonder te beredeneren waarom het verandert. De roos en zijn bladeren bewegen, het gras beweegt, de bomenrij erachter. Insecten vliegen voorbij, er zijn kleurverschillen. En de verandering verandert ook. Soms beweegt de roos rustig heen en weer, dan opeens abrupt en snel. Dit zijn de veranderingen die we zien. Er zijn ook veranderingen die we niet zien. Gras kan je niet zien groeien, toch groeit het. De stok, rechts naast de roos, nu hekwerk, ooit deel van een boom. Verandering door de jaren heen. De bomenrij nu in blad, enkele maanden geleden, kaal en leeg, over enkele maanden weer. Verandering door 1 jaar heen. Je ziet deze veranderingen niet, toch weet je dat deze veranderingen er zijn. Continu. Het beeld wat je nu ziet, continu in verandering, zal op zichzelf ook weer veranderen. Dit beeld over 10 jaar, totaal anders. Alles is veranderlijk, ook al zie je dat nu niet. Ga niet invullen hoe dit beeld er over 10 jaar uit zal zien. Weet dat dit beeld er over 10 jaar er anders uit zal zien. En betrek dit eens op jezelf. Welke verandering merk je nu op in jezelf? En welke verandering vindt nu plaats, maar merk je niet op? Ouder worden we allemaal, continu, dat vindt nu plaats.
Alles is continu in verandering. Dat is de natuur. Alles in de natuur volgt deze wetmatigheid. Niet omdat het moet, maar omdat het zo eenmaal is. En jij bent ook natuur, dus ook jij verandert. Continu.